Het was daarom dat velen hun toevlucht namen tot woonschepen, waarvan we hier enkele zien liggen. De meeste van deze schepen liggen hier legaal, dat wil zeggen met toestemming van de gemeente. Zij zijn aangesloten op gas, water en elektriciteit. De schepen die hier illegaal liggen, zijn daarvan uitgesloten. Amsterdam used to have a serious housing shortage. This is why so many people decided to live on houseboats. You see a few of them here. Most of the houseboats are legal. In other words, they have permission from the city to be where they are. They have gas, water and electricity, which the illegal houseboats do not. We komen nu op de Amstel, een vroegere rivier waaraan Amsterdam zijn naam te danken heeft. Als we nu dit kalm stromende water zien, is het moeilijk te geloven dat dit eens een echte rivier was met snel stromend water. We're in the Amstel now. Amsterdam was named after the former river, the Amstel. If we look at the calm flow of the water today, it's hard to believe that it was once a real river with a rapid current. Aan de linkerzijde ligt het Waterloopplein, dat nu grotendeels wordt ingenomen door het stadhuis en muziektheater. Hier was vroeger het centrum van de Joodse buurt. To the left, the Waterloopplein, Waterloo Square. The building is the Amsterdam City Hall and Music Theatre. This used to be the center of the Jewish neighborhood. De Blauwbrug, die we nu voor ons zien en waarvan de pijlers zijn versierd met afbeeldingen van slavenschepen, is gebouwd in 1884. De brug is min of meer een kopie van de pont Alexander III in Parijs en ontleent haar naam aan de voorgangster, een houten ophaalbrug die blauw geschilderd was. The blue bridge ahead of us now, its pillars decorated with slave ships, was built in 1884. The bridge is more or less a copy of the Pont Alexandre III in Paris and got its name from the bridge that was here before it, a wooden drawbridge that was painted blue.
7